Wat wordt er niet veel aan reclame gedaan om goede klanten te vinden? Zo is er een kroegie in onze Jordaan, daar komen we onder de vrienden. Niet voor Omari, de baas van het café, en niet voor de borrel, al valt die wel mee. Maar voor de kanarie, die fluit in zijn kooi. Iedereen zegt, ach wat zingt die toch mooi. In het cafeetje van Arie vind je zo'n mooie kanarie. En dat kanariepietje fluit een kanarieliedje. Het klinkt je zo mooi in je oren, dat is zo'n lust om te horen. Iedere bezoeker geniet van die kanariepiet. Duiven in Doverster houden ze van, dat is een lust in hun leven. Het is het vermaak daar van iedere man, de vogels heel hoog zien te zweven. Maar de kanarie heeft aantrekkingskracht, dat het om Arie beslist niet verwacht. Iedereen die ome Arie maar ziet, vraagt hem direct, zeg hoe is het met je Piet? In het cafeetje van Arie vind je zo'n mooie kanarie. En dat kanariepietje fluit een kanarieliedje. Klinkt toch zo mooi in je oren, dat is een lust om te horen. Iedere bezoeker geniet van die kanariepiet. Als je het stel voor de tapkast ziet staan, hoor je hou stil, hij gaat fluiten. En wie zijn mond nog heeft open gedaan, zitten ze dadelijk naar buiten. Iedereen zegt, het is een wonder dat hier, Arie, geef mij nog een vers glaasje bier. Als de kanarie zijn lied niet meer fluit, zwaaien de klanten het kroegje weer uit. In het cafeetje van Arie vind je zo'n mooie kanarie. In dat kanariepietje fluit een kanarieliedje. Het klinkt toch zo mooi in je oren, dat is een lust om te horen. Iedere bezoeker geniet van die kanariepiet.